Mijn beste vrienden all over. Biggie Brassa, straight from the heart. Yes. Kijk nou, wij zijn de dragers van een gigantisch boeket van wereldcultuur. Geplukt uit de magistrale bloementuin die hier groeit in Suriname. Onder verschrikkelijk moeilijke omstandigheden tot stand gekomen. Maar het is er. Het enige probleem, of beter gezegd, de grootste uitdaging is het feit dat die bloemen dat niet beseffen. En je weet, wanneer je het niet beseft, dan gebeuren alle rare dingen. Laat me een voorbeeld geven als je niet weet hoe een diamant eruit ziet, een ruwe diamant, dan gooi je het zo weg. Omdat je het ziet als een keisteen. Je pleistert je garage ermee. Of je schutting. Wat wij moeten doen is beseffen hoe kostbaar en hoe onvoorstelbaar waardevol elk van ons is in dat boeket. Dat gevormd wordt uit die tuin, die onmetelijke tuin van ons. We zijn goedkoop geworden. Dit is onze grootste rijkdom. Beseffen het hoor. Beseffen we dat maar. Het is onze grootste rijkdom. Het boeket is een internationaal paspoort naar de hele wereld. Wanneer we het zuiver kunnen houden. Wanneer we het kunnen ontdoen van allerlei troep van misbaksels. Je weet wat misbaksels zijn toch? Broodjes die je gewoon hebt gekwiskwisie en in de ogen hebt gebonkt. Dan komt het eruit en dan ziet het er een beetje zo uit. Figuurlijk. Ik heb een nieuwe verschoonheid. Ik heb het over figuurlijk. Beste vrienden, wij zijn mooi. Wij met z'n allen zijn onvoorstelbaar mooi. Maar ik heb het niet over die buitenkant. Nee, ik heb het over datgene wat een mens mooi maakt. Het karakter. Die persoonlijkheid. Je identiteit. Dat is mooi. Maar het kan pas echt naar buiten komen. Wanneer we de dingen beseffen die we verkeerd doen. En in staat en bereid zijn om direct die correcties aan te brengen. Dan gaan we shinen. Dan gaan we shinen. Want het enige wat ons tegenhoudt is onnozelheid. Terwijl onnozelheid best gebruikt zou kunnen worden wanneer je erkent dat je onnozel bent. Want dan kan je dat ding gaan doen, toch? Dan pas kan je gaan weten. Met het besef dat hoe meer je weet, hoe minder je. Hoe meer je tot de ontdekking komt dat je niet weet. Dat is dus een aanzwengeling om steeds meer te gaan weten. En met name niet het schoolse weten, maar. Consciousness. Bewust zijn en bewust worden van datgene wat wij hebben. Die leuze is zo mooi. Wat we zullen zijn, is wat we van onszelf hebben gemaakt. Beste vrienden, we zijn een onvoorstelbaar mooi volk. Wanneer we dat zelf willen. Ik zie u later.